Het gaat om auto's die het onkocht binnen in de periode 1997-2011 van de merken MAN, Daimler, DAF, Iveco, Volvo, Renault en mogelijk ook Scania. Deze bedrijven maken onderling prijsafspraken. Daardoor wordt de verkeerprijs met duizenden euro's oprekt. Het gaat om gemeenschapsgeld dat gebruikt is om die wagens te kopen. Dus als dat er veel voor betaald is en dat ten onrechte gebeurd is, dat zijn de rechten. Maar als dat zo is, dan willen we dan natuurlijk terug, dat terugvloeit naar de gemeenten. Jonke de Brandwacht gaat het om Omrin en andere gemeenteinstanties en een onbekend tal verkeersbedrijven. De trof van gemeenten hebben de claim in handen van de veiligheidsregio Friesland. Die had hem ontsletten bij NL Truck Cartel, een organisatie die de skeer op basis van no cure no pay op de dierders verheljen wil. Wij sluiten daar graag bij aan en omdat we graag een verbindende rol willen spelen, ook als veiligheidsregio, hebben we nu aan alle gemeenten eind december een brief gestuurd van hey, dit speelt er en willen jullie daarbij aansluiten, dan kunnen wij dat faciliteren. De zaak speelt door de hele wereld en is net nij. De Europese Unie had de blutsenfabrikanten jeder al een boete van haast 3 miljard euro op lijn. Vanwege ingewikkelde juridische procedures kan het lang worden voordat de claim verhellen wordt.